Welkom bij Theme Park Science, de pretparkuniversiteit van Nederland. We weten inmiddels wat G-krachten zijn, we weten wat horizontale G-krachten zijn. Maar wat zijn nu verticale G-krachten? Om dat uit te zoeken gaan we nu eerst naar Maarten toe. En we staan nu bij Maarten, technisch manager hier in Slagharen. Klopt. Bij welke attractie staan we? Nou, we staan momenteel bij de Enterprise. Ja. Die is gebouwd door de firma Schwarzkopf. Mm-hmm. We hebben meerdere attracties op het park van Schwarzkopf. De Apollo, de El Torito. Polyp en de zweefmolen, ja. Inderdaad. De Enterprise is een attractie die bestaat uit 21 gondels. Mm-hmm. Die gaan draaien. Ja. En als die op snelheid is, dan gaat de arm omhoog. Waardoor je eigenlijk verticaal rondes maakt en gewichtsloos bent. Dat is het idee. En dan heb je volgens mij te maken met middelpuntzoekende versnelling. Wat dat precies is? Dat weet je nou. Oké, we hebben al eerder gezien wat versnelling is als we aan het remmen zijn of juist wanneer we lanceren. Maar dat is allemaal rechtdoor. En om nou uit te kunnen leggen wat middelpuntzoekende versnelling is, daarvoor moeten we echt begrijpen dat dat alleen maar gebeurt als we een cirkelvormig pad ondergaan. Laat ik dat even tekenen. Stel, we hebben een object, een bolletje massa. En die gaat rechtdoor met een bepaalde snelheid v van velocity. Nou, op dat moment is er geen versnelling. Maar stel je nou eens voor dat deze massa een bocht gaat maken. Nou, dan hebben we middelpuntzoekende versnelling nodig. Versnelling is namelijk niet alleen een verandering van de grootte van de snelheid, hoe hard we gaan, maar ook van de richting. Als het object hier is, dan is de snelheid deze kant op. Als het object hier is, dan is de snelheid deze kant op. En als het object hier is, dan is de snelheid deze kant op. Dus we zien dat die richting van die snelheid de hele tijd verandert. Nou, daar heb je dus versnelling voor nodig. En die versnelling, die middelpunt zoekende versnelling, die wijst richting het midden van het punt waar we omheen draaien. Dus ik teken dat hier even met groen erin. Die groene pijltjes, dat is de richting van de middelpunt zoekende versnelling. Nou, hoe groot is die middelpuntzoekende versnelling? Nou, hoe kunnen we uitrekenen wat die is? Daar hebben we een formule voor. De versnelling A is in het geval van zo'n cirkelvormige baan gelijk aan de snelheid in het kwadraat gedeeld door de straal van de bocht. Dus hoe harder we door de bocht gaan, hoe hoger de versnelling. En hoe ruimer de bocht is, hoe lager de versnelling. Nou, dus daar kunnen we dat mee uitrekenen. Maar de vraag is natuurlijk, wat voel je als je zo'n middelpuntzoekende versnelling ondergaat? En daarvoor is het denk ik een heel goed idee dat we Danny even in de Enterprise zitten. Zeg Maarten, kan jij Danny even in de Enterprise parkeren? Jazeker. Ik mag erin, ja. Oep. Oh, ik vind dit wel eng hoor. Daar gaan we dan, in de Enterprise. Nou, deze attractie draait dus om het middelpunt heen. En door de snelheid gaan we nu naar de buitenkant. En ik ben benieuwd wat er gebeurt als we dadelijk helemaal horizontaal staan. Ik word hier wel heel snel misselijk in. Nou, leuk! Leuke attractie! Inmiddels zijn we nu verticaal en als ik dus hier aan de bovenkant ben, voel ik me wat licht. Maar aan de onderkant word ik echt het stoeltje ingedrukt. Ah. Zo. Danny, jij komt net uit de Enterprise. Hoe was het? Beetje misselijk. Maar het was wel grappig. Bovenin voelde ik mij lichter, maar onderin voelde ik mij wel een stuk zwaarder. Oké, nou dat is wel leuk dat je dat zegt. Want dat klopt denk ik ook heel erg met de krachten die daar werken. Ik heb toen het apparaat aanstond even gemeten hoe snel je nou ging. Mm-hmm. En ik heb vast uitgerekend wat die G-krachten nou zijn onderin. Daar ben ik benieuwd. Dus leg ik even uit. Ik heb hier een schetsje gemaakt van de Enterprise. Danny zit onderin. En omdat hij dus in een rondje beweegt, hebben we die middelpuntzoekende versnelling A. Nou, wat zijn de krachten die op Danny werken? Natuurlijk de zwaartekracht omlaag,
massa maal de velversnelling. En we hebben de normaalkracht die op Denny's kont omhoog werkt. Nou, van deze Enterprise, de straal is 8 meter en de snelheid is ongeveer 14 meter per seconde. Dus die gegevens hebben we straks nodig. Nou, nu kunnen we met behulp van de tweede wet van Newton uitrekenen hoe groot die normaalkracht is. En we kijken even wat zijn alle krachten. Dus de normaalkracht omhoog, min de zwaartekracht. En dat moet gelijk zijn aan massa maal versnelling. Nou, voor die versnelling vullen we in v kwadraat gedeeld door r, de middelpuntzoekende versnelling. En daaruit lossen we dus eigenlijk op wat die normaalkracht is. En dat is dus die middelpuntzoekende versnelling keer de massa plus de zwaartekracht. Nou, als we al die gegevens invullen, dan komen we uit op ongeveer 3,5 keer de massa keer g. Dus dat betekent dat de kracht is zoveel. Dus als we dan gaan kijken hoeveel keer mlg is dat nou? Dat is 3,5 keer mlg. Dus dat betekent dat deze attractie onderin 3,5 g trekt. Oké. Ik heb nou eigenlijk dezelfde berekening gedaan, maar nu voor de situatie dat Denny bovenin zit. Nog steeds een beweging in een cirkelvormige baan. Dus nu wijst de middelpuntzoekende versnelling naar beneden toe. Wat zijn de krachten? Nou, we hebben wederom de normaalkracht van het stoeltje op Denny en de zwaartekracht nog steeds omlaag. Nou, als we nu gaan kijken naar de krachtenbalans, welke krachten zijn dat dan? Hebben we dus de normaalkracht en nu plus de zwaartekracht. En ik kijk nu in de richting naar beneden. Gelijk aan massa maal versnelling, volgens de tweede wet van Newton. En versnelling is de middelpuntzoekende versnelling. Schrijven we dat wederom om naar wat die normaalkracht is, dan zien we nu weer massa maal middelpuntzoekende versnelling, maar nu min de zwaartekracht. Net hadden we hier een plusje. Dus dat betekent dat inderdaad hier bovenin die normaalkracht veel minder is. Vullen we de getalletjes in, dan komen we erachter dat dit ongeveer gelijk is aan 1,5 keer mlg. Dus dat betekent dat als we gaan kijken naar wat de ervaren g-kracht is, dan is dat dus ongeveer 1,5 g. Okay. Dat is duidelijk minder dan die 3,5 onderin. Maar wat wel interessant is, is dat dat dus nog steeds meer is dan 1. Dus ook bovenin heb je nog steeds het gevoel dat je in je stoeltje wordt gedrukt. En het feit dat dit dus meer is dan die 1, betekent ook dat je zo'n attractie veilig kunt doen zonder extra beugel. Dat was best heftig. Ik ben er eigenlijk wel een beetje klaar mee. Ja, best wel bizar, hè? Want je ziet wat die verticale g-krachten doen. Onderin voel je dus wat zwaarder, bovenin wat lichter. En dat heeft dus alles te maken met die middelpuntzoekende versnelling. We weten nu inmiddels wat g-krachten zijn. We weten wat horizontale g-krachten zijn, verticale g-krachten. En binnenkort zie je op dit kanaal alles over laterale g-krachten. Hey, met dank aan Slagharen, de TUF en natuurlijk aan de TU Twente. Ja, ik zei wel dat ik er klaar mee was, maar ik denk dat ik gewoon nog een keertje inga. Blijf dit kanaal volgen, hè. Hoi hoi. Zet hem nog maar een keer aan, hè, Maarten.